Epke Zonderland kwam in actie op de tastelfinales van het EK Turnen in Bulgarije. Het verslag komt van Roelof de Vries. Op het onderdeel rekstok komt Epke als ene laatste in actie. In de kwalificatie had hij hem als beste plaatst voor deze finale. Tijdens de finale turnt hij weer de moeilijkste oefening, maar net met 3 vluchtelementen. Nu moet het gebeuren. Vliegen over de rekstok. De Cassina. Jawel, gaat goed. Dan een tussenreuzendraai. Dan komt de dubbelsalto met de hele schroef. Ja, de Koolman en gelijk. Jawel hoor. 2 vluchtelementen op rij. De tweede was de Gaylord 2. Die heeft hij nu gecombineerd. En hij gaat door. Hij gaat door met zijn oefening. Doorsteken, dislokeren met een halve draai. Dan stalder spreiden met een hele draai naar ellegreep. Ja, de halve draai naar bovengreep. Dan komt nog het stalder spreiden. Dan gaat hij naar het voorlaatste element, dat is de kwast. En dan moet hij nog 1 keer vliegen. De Flying Dutchman moet omhoog. Dubbel salto, dubbel schroef en hij... als een huis. De oefening is goed en Epke pakt voor de 2e keer de Europese titel op de rekstok. Maar daar bleef het net bij. Epke wint nog een medaille. Op de bregen komt hij als laatste in actie. Hij doet zijn eigen oefening, de Zonderland. En hij maakt het ijs in een lietsfoutje. Hij krijgt de kwart van het zilver, maar pakt wel een bronzen medaille op bregen. Maar nee, de wereldtitel en de Olympische titel op de rekstok pakt Epke nou zijn 2e Europese titel.